belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De Curaçaose overheid heeft gisteren via een persbericht laten weten dat ze niet van plan zijn te korten in de inkomsten van gepensioneerden. Het gaat slecht met de Curaçaose economie, onder meer als gevolg van de COVID-19-pandemie. En dat heeft onder meer gevolgen voor het AOV-fonds. Er komen minder premies binnen en als gevolg daarvan heeft de SVB onlangs een analyse gepresenteerd. Daarin stellen ze onder meer voor om de pensioenen met 10% te korten. Maar het uitgangspunt van de overheid is dat er geen beslissingen worden genomen die achteruitgang in de koopkracht van gepensioneerden tot gevolg heeft. Zo laat het ministerie van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn weten. Verschillende organisaties die gepensioneerde ambtenaren vertegenwoordigen hebben gisteren laten weten dat ze tegen een aangekondigde korting van hun pensioen zijn. En daarbij gaat het om de korting op de zogenaamde duurtetoeslag. Dat is een onderdeel van het zogenaamde landspakket dat Curaçao en Nederland eind vorig jaar hebben getekend. Volgens de organisaties betekent dit dat gepensioneerde ambtenaren het alleen maar lastiger krijgen. De pensioenen zijn ook al bijna 10 jaar niet geïndexeerd. Daardoor ontstaat er volgens hen meer en meer armoede onder 65-plussers op Curaçao. Ora boca trein automaticamente botem hobby hammer. E se você gosta pão, escorre saber. Escorre Isafet. Tem hobby fibra. Esta do nabo energia beco para perder e tem proteína para regenerar o músculo não. Panaderia Isa, para o healthy lifestyle. Voor het eerst zijn er coronavaccins op Curaçao aangekomen. Het gaat om ongeveer 19.000 vaccins van het merk Pfizer die gisteren op Hato aankwamen. Er was veel pers aanwezig toen minister van Gezondheid Sita Jezus Lihitu de vaccins symbolisch in ontvangst nam. Volgens haar zal deze week nog verder worden geoefend in het inenten en zal er vanmiddag een persconferentie worden gegeven over de toediening van de coronavaccinaties en de tijdsframe. De vraag, hoe snel denk je dat we kunnen beginnen met vaccineren? Volgende week. Maandag, dinsdag, zaterdag. Volgende week, we zullen morgen de juiste datum hebben en zullen we dat in de persconferentie naar voren brengen. Aruba kreeg de vaccinaties een dag eerder dan Curaçao en daar is gisteren al begonnen met het vaccinatietraject. Een groep van 12 personen, bestaande uit verpleegkundigen en mensen uit een risicogroep, kregen de eerste prik. Later op die dag is een deel van het zorgpersoneel gevaccineerd. Aruba laat daarmee zien dat ze geen tijd willen verliezen. Over 3 weken moet een volgende lading Pfizer-vaccins naar het eiland komen. Welcome to the Greenhouse Curaçao restaurant. Here at the Greenhouse Curaçao, our chefs expertly prepare your food with the highest quality and freshest ingredients. The Greenhouse restaurant is now serving breakfast, serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Come and enjoy the new Caribbean sushi. Origami is offering you all-you-can-eat sushi for only $20, only on Monday and Thursday. Oud-minister van Onderwijs Merlin Alcala-Wallee moet zich morgen melden bij de rechter. Dan staat de inhoudelijke behandeling van de strafzaak tegen de politica gepland. Alcala-Wallee wordt ervan verdacht dat ze in mei 2017, toen ze kandidaat-minister was, haar nevenfuncties heeft verzwegen. Ook zou ze geen openheid hebben gegeven over haar vermogen. Ze had op dat moment nog 3 bankrekeningen. Ook wordt ze verdacht van valsheid in geschriften in deze zaak. Er is de afgelopen jaren veel te doen over Hunsang Ansari als eigenaar van Enya. In Amerika verscheen er gisteren een reportage waarin de beschuldiging werd geuit dat Hunsang Ansari heel veel geld heeft gegeven aan de campagne van Donald Trump en dat die Enya daarbij als een soort pinmachine zou hebben gebruikt. De zaak wordt nu nog verder in de rechtbank uitgevochten. De rechter op Curaçao heeft gisteren hoge straffen opgelegd aan 5 personen die betrokken zijn geweest bij de moord op de Venezolaanse ondernemer Angel Barrios Rodriguez. De man werd een jaar geleden levend begraven op Curaçao terwijl hij was vastgebonden.
De hoogste straf die gisteren is opgelegd is 22 jaar. Verder deelde de rechter straffen uit van 16 jaar, 10 jaar, 9 jaar en 5 jaar. Alle veroordeelden zijn eveneens afkomstig uit Venezuela. De omgebrachte man werd op 8 februari vorig jaar door een groep uit zijn eigen huis ontvoerd, meegenomen in zijn eigen auto en vastgebonden. De bedoeling was geld van de man af te pakken, maar hij bleek maar 1000 gulden op zijn bankrekening te hebben staan. Daarop werd Barrios Rodriguez levend begraven. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.